Een tv-liftmeubel bekleden. Hoe kan je dat nou zelf doen? Voordat we beginnen laat ik je even zien hoe het meubel aangeleverd werd. Het heeft 3 kleppen waarvan de middelste omhoog gaat als er tv gekeken wordt. In het midden aan de onderkant zit een gat voor de stekkers. Omdat het een strak afgewerkt geheel wordt, gebruik ik hier 2 cm polypressschuim voor de deksels. Dit is extra stevig. Je zaagt het met een polyetherzaag of bijvoorbeeld een elektrisch broodmes. De maat is exact de maat van de deksels. Je plakt het met een lijmspray. Het meubel zelf heb ik beplakt met 100 gram Dacron. Dit maakt het straks eenvoudiger om de stoffen hoes er overheen te trekken. En het rondt de scherpe randjes netjes af. Meet de lengte, diepte en hoogte en dikte van het hout exact op. Dit zijn de afmetingen. Van buitenkant hout tot buitenkant hout. En hier is waar de stekker en snoeren doorheen gaan straks. Vergeef me mijn tekenkunsten. Een malletje van karton voor de hoeken maken. Om de hoes straks precies passend te stikken heb ik een kartonnen malletje gemaakt voor de hoeken. Voor de stiknaad gebruik ik 1 cm. De maten van de stof opmeten. Vanaf de hoek tot de binnenkant waar de stof straks vastgemaakt wordt is 6 cm. De totale hoogte is 87,5 plus nog 3 cm om aan de onderkant de stof vast te kunnen zetten. Dat maakt de totale hoogte 96. Dan de lengte en de breedtestukken. Aan beide kanten van de lengte 1 cm extra voor de stiknaad. Hetzelfde voor de breedte. Dan heb je dus nodig in totaal als volgt: 1,62 bij 96 en dat 2 keer, namelijk voor de voor- en achterkant. 32 bij 96 en dat ook weer 2 keer voor beide zijkanten. De stof is 1,44 breed. Die zijkanten die gebruik je niet. Dan hebben we een probleem, want normaal gesproken gebruik je de stof in de lengte, dus zoals op de rol. Maar daar past een stuk stof van 1,62 bij 96 niet. Dan kom je 18 cm tekort. Dus gaan we de stof overdwars gebruiken. Let wel op, dit kan alleen als de stof geen patroon of vleug heeft. Het stofplan voor het tv-liftmeubel uitgetekend op papier. Voor het tv-meubel zelf heb je dus 2 keer 1,62 en 2 keer 32 cm nodig, wat in totaal 3,88 meter is. De deksels van het tv-meubel opmeten en opnemen in het stofplan. Om de stof op te spannen heb je altijd 3 cm extra nodig aan de onderkant. Op het stofplan heb je nog 48 cm over. Daar passen netjes de 45 cm van de deksels. Dan hou je aan de onderkant 3 cm over. Je hebt zelfs genoeg over om straks de binnenkant van de deksels ook te stofferen met dezelfde stof.
Neem het patroon over van het stofplan. Teken altijd op de achterkant van de stof. Ik gebruik hier een Chacolijner of stoffeerkrijt. Ik teken even op de bovenkant om het zo duidelijk mogelijk te laten zien. Geef met een streepje aan wat de onderkant van het tv-meubel is, zodat alle stofdelen dezelfde kant uitgestikt worden. Teken de hoeken af met een mal. Gebruik deze ook als contramal door deze om te draaien op de andere hoek. De stof wordt straks zo aan elkaar gestikt. Ik gebruik hier een nylonbondgaren dikte 40. Leg de goede kanten van de stof op elkaar, de naald 1 cm uit de kant en hecht aan en af. Op 3 cm van de onderkant laat je de stof open. Even checken of het past. Ja hoor, gelukkig wel. Stik nu het andere deel en pas de hoes nog een keer. De naden doorstikken met een sierstiksel. Als je wilt dat de naden op de hoekjes netjes recht blijven zitten, dan is het zaak om de stiknaden door te stikken. Leg de naden open, eventueel kun je ze openstrijken, maar doe dat dan wel heel voorzichtig. Naai steeds kleine stukjes en check of de naad open staat aan de onderkant. Eerst de ene kant en daarna de andere kant. Tenzij je een machine hebt met 2 naalden natuurlijk. Eens even kijken of de hoeken nog mooi aansluiten. Perfect. Het handigste om de naden precies op de hoeken te krijgen is op deze manier. Stapje voor stapje, hoek voor hoek. Het rondje voor de stekker en snoeren in de hoes naaien. Teken nu de hoes op het meubel zit de cirkel af waar de stekker en het snoer komt. En oh ja, voordat ik het vergeet, nu de hoes er weer af is, heb ik de binnenkant grijs geschilderd. De bovenkant hoeft niet, want die gebruik ik als streep waar de stof straks op vastgemaakt wordt. De binnenste cirkel is de lijn waar ik de stof tegenaan houd tijdens het naaien. Zo heb ik een stiknaad van 1 cm. Het is gewoon een rechthoekige lap stof die ik uitgeknipt heb. Hou het rechte stuk stof tegen de lijn en stik in een rechte lijn. Het wordt steeds moeilijker om te laten zien, want het is maar een klein rondje. Laat de uiteinden elkaar overlappen. Stik daarna het lange deel van het kousje dicht en stik het randje van het uiteinde om.
Knip als laatste de cirkel uit. Trek de hoes weer over het tv-meubel en stop het kousje in het gat. Ziet er goed uit zo. Tijd om de meubelhoes vast te zetten. Bescherm je oren goed, want je hebt nu een tekker, CQ niet-pistool nodig, en het is een klankkast. Ik gebruik 8 mm nietjes en mijn compressor staat op 6 bar. Omdat de hoes in vorm genaaid is, kan ik aan de bovenkant beginnen. Je kan in principe niet fout gaan, mede omdat ik met het verf een strakke lijn heb aangebracht, zo zit de hoes overal even strak en recht. Omdat ik zeker weet dat de hoes past, zet ik eerst de hoeken vast. Zo blijft de stiknaad ook op zijn plaats. De rand van de stof vouw je naar binnen om en zet vast met een nietje. Als je de hele bovenkant gedaan hebt, dan draai het meubel om. In dit geval heb ik het op de zijkant gezet. Zet eerst het midden aan beide kanten vast en werk zo naar de hoeken toe. Die doe je als laatste. Je laat een klein stukje, ongeveer 10 cm los. De hoeken van de stof vouwen en plooien van de hoes. Aan één kant niet je de stof helemaal tot het eind vast en je vouwt de andere kant van de stof eroverheen. De overtollige stof vouw je naar binnen. Ik laat je de andere hoek ook even zien. Sorry voor die trilling hoor, maar het meubel staat op een deken om de stof niet te beschadigen en mijn luchtslang komt tegen de kamer aan. De deksels van de tv-lift meubel stofferen. Leg het deksel in het midden van de stof. Zet aan alle kanten het midden van de stof vast met een ophechtnietje. Dat is met 1 pootje in het hout. Het zijn gewoon normale nietjes. Wrijf met je handen de stof glad en strak. Keer je werk regelmatig om en check of het er netjes en recht uitziet. En werk zo rustig aan alle kanten naar de hoeken toe. Die doe je weer als laatste. Als je tevreden bent, dan vervang je de ophechtnietjes door de definitieve nietjes. De hoeken van de stof vouwen en plooien op de deksels. Het streepje is de onderkant van het deksel als hij open staat. Je kan deze hoeken 2 kanten opvouwen zoals ik je laat zien. De regel is dat als je voor het meubel staat, je niet in de vouwen of plooien mag kijken. Trek de stof naar één kant. Zet aan de opstaande houten rand zijkant vast met een nietje.
knip de overtollige stof langs het nietje af, vouw de stof naar binnen. Het blijft nog wat rimpelig, wat betekent dat er nog te veel stof is. Knip dit ook af, vouw de stof weer naar binnen en zet vast. Ik heb de binnenkant van het deksel ook nog gestoffeerd. En het middendeksel voorzien van een extra strook hout met schuim erop om de televisie te beschermen als de klep omhoog gaat. Dat is vastgezet met klittenband. Nu de scharnieren nog monteren. Het eindresultaat. De eigenaar van dit tv-liftmeubel heeft ook nog een kleine video gemaakt hoe het er met de tv en al uitziet. Ik hoop dat deze video nuttig voor je was en tot de volgende video. Marja.